Zijn er volgens mij, voor mijn kop zijn het er, mich niet vergis, 21 in totaal. En dan gaat ze me vragen wat voor dat zijn. Hè? Dat is een goede vraag. Hè? Ja, we beginnen met de kezen, abrikozen, appel, bloemen. Daar gaan we vandaag. Dit zijn de Riese vlaaien. Puddingstrui, appel, kezen, abrikozen, kruisbessen. Dit is geen Limburgse vlaai. Die is nabewerkt, er zit poeiersuiker op. Maar dat is linzendeeg met keekbeslagen en abrikozen. Dus dit is in principe geen echte Limburgse vlaai. Ik dacht dat er geen bij stond, maar die stuit er wel tussen. Dit is geen. We zijn voor de eerste keer bijeengekomen op het provinciehuis in Limburg. Daar wordt Patrick van den Broek, dat wordt toen gedeputeerde. Die heeft toen op een gegeven moment vanuit de branche allerlei mensen uitgenodigd voor naar het provinciehuis in Maastricht te gaan. En om te kijken in hoeverre het mogelijk wordt voor een erkenning voor de Limburgse vlaai aan te vragen. Dat is eigenlijk de allereerste aanzet geweest. 7,5 jaar geleden waar we met begonnen zijn. Op dit moment hebben we al jarenlang een hele goede kwalitatief vlaai, een Limburgse vlaai. En we willen dat waarborgen. Zonder dat we over 5 of 10 jaar zeggen van nou, is dit nog Limburgse vlaai? Nee, het moet goed blijven. En doordat we die eigen kwaliteitseisen hebben vastgelegd, kunnen ze alleen maar een polsrood dijk maken. En is het nog anders als echt te maken of de stichtemaks. Of de bedicht gebakken wordt of de mich gebakken wordt. Dat blijft toch, is nooit hetzelfde. Maar er is wel een aantal paar vaste dingen vast die moeten kloppen. Het moet sowieso een dagvers product zijn. Hè? Dus het mag niet in het diepvriesvak liggen of uit het diepvriesvak verkocht worden. Het recept heeft natuurlijk ook zijn eigenschappen. Het moet bijvoorbeeld minimaal 30% vetstof of boter in het deeg zitten. Dus de vla wordt geproduceerd, de deeg wordt gemaakt, vulling gaat erin, letjes komen erop of kruimeltjes komen erop, wordt afgesukkerd, gebakken, komt uit de oven, dan mag er niks meer aan gebeuren. Verder is het nog dat we hebben voor de bepaalde maten tussen 10 centimeter en 30 centimeter en alle maten ertussenin, hebben we afspraken gemaakt over het gewicht. Dus het kan niet zo zijn dat ze dadelijk bijvoorbeeld een vla van 30 centimeter kupt en die woog maar een kilo. Die moet dan 1400 gram minimaal wogen. Dus dat zijn eigenlijk een beetje dingetjes die hebben we in een dossier vastgelegd en daar horen de bakkers zich natuurlijk ook aan te houden. Het belangrijkste goedje wat ik moet hebben, 's ochtends, koffie. BGA betekent beschermingsgebiedsaanduiding. Ik had liever nog een BOB gehad. Dat betekent dat 70% van de ingrediënten ook nog eens een keer uit onze streek komen. En bij een BGA betekent wel dat het beschermd is dat je niet de naam Limburgse vlaai zomaar mag neerzetten. Dus in één keer mag een Brabant die een kilometer verderop woont, het één keer dat mag je geen Limburgse vlaai meer noemen. Dus daar zijn wel heel grappige dingen ontstaan. Maar ik vind dat de ingrediënten erbij moeten zitten. En dan, dan maak je het gebied nog breder, nog trotser. Maar dat was best wel een moeilijk traject, omdat dan in één keer alle bakkers moesten omdraaien. Waar komen dan die kerst vandaan? Waar komen dan de graan vandaan? Waar komt die boter vandaan? En dat had veel langer geduurd. Hopsakee. Wij zijn nu onderweg naar België, EBBNL. We gaan daar voor de grenspalenklassie van Bram Tankink, een van de oud-renners. Het is een grote wielerevenementje
waar net 500 wielrenners komen voor de fietsen langs de grenspaal tussen België en Nederland. En wij gaan fly uitdelen. In plaats van sky high, fly high. Flyer. Als jij iemand wil uitleggen wat duurzame producten zijn, is de fly. Alleen vraag een bakker, waar haalt hij zijn fruit vandaan? Want er zijn heel veel bakkers bij, die halen ingeblikt, weten helemaal niet wat vandaan komt. En halen de kersen uit Hongarije. Kijk, deze appels die we gebruiken, die komen uit Bemelen. En de kersen komen ook uit Bemelen. Dus we kennen de boeren persoonlijk allemaal. Dat vinden we veel belangrijker. Ben dus trots op je eigen gebied. Wat heb ik zin in een stuk appel en korenvlaai? Oh, dat is voor alle andere lui boete Maastricht is dat abrikozenvlaar. Als ik vrienden of bekenden heb, of zelfs zin in een stuk appel en korenvlaai, kom ik uiteraard ook in naartoe. Soms meerdere keren per week. Nu door Limburg. Zo'n lekker vlaai krijg je nergens anders als in Limburg. Het wordt ook veel nagemaakt in het land, maar dat kan het niet tippen om echt een Limburgse vlaai. Oh ja, dat is in Limburg natuurlijk anders, hè. Ja. Nee, we zeggen echt vlaai. Mijn man die verleden is aan Pierre. Die heeft namelijk, zolang is zoveel getrouwd waren, dat waren 51 jaar, bij alle feestjes en partijtjes die we hadden, de vlaaien besteld. Maar altijd vuil te vuil. Als we 6 maanden hadden, vond we ook dat er 6 vlaaien moest hebben. Dus altijd vuil te vuil. Dat is het leven lang doorgegaan. Zelfs zo erg dat ik een gegeven moment heb opgegeven om te zeggen, dat hebben we niet nodig. Stel het maar dan moesten ze de ganse week metnemen naar zijn werk, want voor ze op te krijgen. Maar ook geen straf, want er had geen vlooi. Ik was een vlooi alleen al. Mijn kleindochter die komt dadelijk lekker met een stukje vlooi eten. Mijn kleindochter Evie. Dus gezellig. Dag Bertie. Hey, Daan. Hoeveel stukken wilt je er langs? Wat zal er wel doen? Wat dan? 8 stukken, hè? Ja, 8 stukken. Prima, helemaal voor. Hoi oma. Hallo. Ik heb toch al een stukje appel en korenvlaai besteld. Heerlijk, lekker. Veel te lekker. Zit er voor weer. Heerlijk. Naar de zomer. Fout, vuur, smaakt het langzaam weer. Zoet, zout, zuur, smaakt het naar de zomer. Fout, puur, smaakt het langzaam weer. 5 uur en ik kwam in handen. Mark en Joost die zorgen voor de recepten en alles, maar dat was al allemaal volgens het boekje, volgens de regeltjes van de voorschriften. Nou, ik ben ook meer van de communicatie naar Boete toe. We hebben een dikker klantje uit Utrecht, Nijmegen. Dat is toch best een energie om een fly te komen halen voor de verjaardag. Maar er is tussen de uurtjes zit het ook bij die mensen van voor een echte Limburgse fly moesten in Limburg zijn. Dat is wel chic. Dat werd met dit initiatief wel nog extra kracht bijgezet. Nou, we hebben eigenlijk door niet echt een grote rol in gespeeld. Gelukkig zijn er een aantal Limburgse bakkers die zich door helemaal op ingezet hebben. En dat hebben ze perfect gedaan. En dan zijn we ook heel blij met dat ze dat gedaan hebben. Dat de fly nu cultureel erfgoed is. Dit wordt het eerste grensoverschrijdende project wat ze op deze manier gedaan hebben. Dus het wordt natuurlijk lastig, want we zullen natuurlijk met best wel gaat verschillen tussen de Limburgse fly en de Belgische fly. Op het gebied van receptuur en hoeveelheid vulling. En zeker de Riesefla, dat hoor ik nogal gaat, omdat dat nogal een heel groot verschil is. Dus dat heeft ook een beetje voor bijeen moeten komen. Hè. Weer zeggen wel eens de Riesefla wat we hier in Nederlands Limburg hebben, die moet een beetje lopen. Dus als ze daar een stuk van snit,
moet dat niet te droog zijn. Hè? Dat moet een beetje wie pap uit zijn. En als ze een riezenvlaai in Belgisch cups, dan als ze dat doorsnit, die kan ze rechtop zitten en op de zijkant zitten. Dat is heel erg stief. Wat ben je nu aan het doen? Het keurmerk op de vlaardozen plekken. Dat hoeft nu officieel, hè? Omdat het erkend product, Europees product is geworden. En nu hoort hij sticker bij. Dus we moeten verplicht op ieder vlaardozen een sticker plekken. Herkennen mensen de sticker al? Nou, ik denk dat het een beetje tijd nu aan de gaat. Maar ik heb er natuurlijk goed reclame voor gemaakt in de winkel. Dus ik denk dat mijn klantje wel al weten wat dat inhoudt, de sticker. Maar voor het grote publiek zal dat nog wel even duren. En hoeveel stukken staan je ze? Ja, de Brabanders komen, hè, dus dan is het de 10. Hè. Deze vragen expres om een 10 te snijden. Omdat je daar merkt in de ochtend dat mensen zeggen, ja, ik heb net ontbeten. Maar het liefste snij ik ze in 8. Dat is voor Limburg. Maar gelukkig komen weinig Hollanders, dus dan hoeven we niet in 12 te snijden. Je kunt laten zien dat de vlaai dus stiekem gezond is, hè. Wat is er dan zo gezond aan? Ja, wat je zegt, ja, als je nou, nogmaals, de fruit is heel gezond. Dat wat belangrijk aan is. Wat je daar aan mee... Maar je moet wel opletten, de techniek, hoe de boer hem heeft geteeld. De techniek, hoe die vervolgens is bewaard in de bakkerij. En je moet het fruit laten. Te veel mensen, tijdens onderzoek van erkend streepproduct, waren een paar mensen bij die hadden te veel suiker toegevoegd aan de vlijvulling. Ja, dat moet je dus niet doen. Dus je moet wel de vlaai op de traditioneel blijven maken. Dus je ziet heel vaak dat ouderwetse traditionele ingrediënten vaak gezonder is als dat we nu aan het doen zijn met het doorschieten van ons voedsel. En eigenlijk kun je dat mooi vergelijken maken met het wielrennen. Die hebben ooit eens wel gehad doping. Eigenlijk is doping in ons voedsel ook een heel belangrijk iets. We klagen wel de renners aan, maar eigenlijk zijn wij met ons voeding doorgeschoten. We doen nog meer doping toevoegen als een renner. Vooral als je naar brood kijkt. In brood horen maar 4 ingrediënten in te zitten. En bij sommige bakkers zitten ooit, en ook in supermarkten, 40 instofjes in. Ik snap niet waarom. Hoeft helemaal niet. Dus daarom is een vlaai gezond. Je gaat dadelijk merken dat er nog Hollanders zijn die zeggen, kan het iets kleiner? Echt waar. Appelnoot, abrikoos, kers, appelkers. Dus geniet ervan. Hoi. Goedemorgen. Ik heb een lekker servetje alvast neergelegd. Ja, anders word ik alles vies hier en dat kan allemaal niet hebben. Nee, maar dit is de morel. Dus je hebt mijn teler, die zit hier in Bemelen, heeft 37 kersen. De morel, de zure kers, die heeft hij als vast 6. De zoete kers heeft het niet, het is de zure kers. Goedemorgen. Goedemorgen. De man 1 taart of hoe heet dat? Flyer. Sorry. Heeft u wel eens vlaai gehad voor het sporten? Nee, niet voor het sporten niet. Gewoon een boterham met pindakaas, hè. Nou, eigenlijk was dat het mooiste. Alleen dat is ook het allerlastigste, het BOB, want het oorsprongsgebonden is heel erg lastig. We hebben namelijk in Vreugdenhuis, in Panningen, hebben we de vuur, de zuivelfabriek, en daar kwam de boter vandaan. In Venlo, van de Grinten, heet de margarine met ontdekt. We hebben een meelfabriek in Weert. Heel veel ingrediënten hebben we gewoon lokaal in Limburg. En dat is op dit moment moeilijk. En het oorsprongsgebonden te doen, moesten lokale, regionale producten hebben. En dat kunnen we bijna niet meer waarmaken. Hè. De appelen die we verwerken, die werden wel in Limburg geschild. Maar die komen niet uit Limburg. Om een voorbeeld te geven. Dus dat is, regiogebonden is gewoon het allermoeilijkste wat er is. Dan is heel erg lastig. Mijn kersen komen op dit moment uit Kroatië vandaan. Het zien dan wel kersen, de buim, komen hij uit Maasbree. Dus dat is 5 kilometer vandaan. Dat is in de boomkweker en die heeft die bomen geëxporteerd naar Kroatië en die regio. Dus die zure kers die wij gebruiken, die heel erg lekker vind, die groeit door en komt dan terug heen. We hebben gewoon te weinig kersen in Limburg om dat regionaal te doen. Dit is het officiële stuk oorkonde wat we voorhandig hebben gekregen in Brussel van de commissie. En wat de ministers van beide landen in ontvangst hebben genomen. En ik heb hem gekregen. Dat is chic of niet? Jazeker, dat moet alleen nog ingeleased werden. Dus je moet hier voorzichtig met zijn. Hè.
Zijn er volgens mij, uit mijn kop zijn het er, mich niet vergis, 21 in totaal. En dan gaat ze me vragen wat voor dat zijn. Maar dat is een goede vraag. Hè. Ja, we beginnen met de kezen, abrikozen, appel, broemen, puddingstrui, abrikozenstrui, kezenstrui, appelstrui, riestenvlaai, ja, ananas. Ga maar even door met de heel veel soorten fruit die ze kunnen bedenken, maar uiteindelijk stonden ze er volgens mij allemaal in. Ik geloof niet dat we er een vergeten zijn. Wil mij het dan helpen? Ja, ik kom de bestelling halen. Yes, alsjeblieft. Zijn we op? Fijn dat je heel lang. Heel dankjewel. Ik maak ook nooit 3 vreemde mensen mee in mijn auto. Voor jullie maak ik dan een uitzondering. Aha, daar is ze met de vlaai. Ja, goed zo. Lekker. Shuttervlaai. Welke wil je? Ik lust die wel. Kijk, Mijn favoriet. echt super vers. Goeie bekker. Nee, ik ga nooit naar een andere bekker. Ja, dat is vers. Dat is echt vers en dat proeft ze. En Limburgse vlaai is toch ook veel lekkerder als ergens anders. Dat is een groot verschil. Het smaakt verser, er zitten misschien meer ingrediënten in. Het is, ja. Het is met liefde gemaakt. Ja. Dat denk ik. Ja. Nou, op je verjaardag. Ja, hey. Lekker. Vroeger bij ons thuis kwam op zondag altijd familie op visite en dan was er altijd vlaai. Dan huurde je een stukje vlaai bij. Altijd op zondag en altijd met feestjes. En hoeveel stukken is er dan vandaag? Oeh, dat durf ik bijna niet op televisie te vertellen. En dit is 1. Ja, dit is ja goed. Dan komen er in ieder geval nog zeker 2 momenten. Ja, nog zeker 2. Ja. Ja, Ja, zijn je er al? is dat vandaag? Ja, wat dacht u dan, hè? Oh, ja, we zitten tegen te wachten. Ja, ik kom eraan, ik rie nu weg en zit er, ik ben zo door. Ik kijk het zich niet erom voor dat de bakkers zich onderheen meten of ze wie de beste is, maar het gaat zich erom dat ze in principe 1 keer per jaar weer eens speciaal met die fly bezig zijn. De puntjes op de i gaan zitten, waar ze op maar letten bij de fly. En het belangrijkste is natuurlijk ja, de promotie wat we daarmee doen voor de ambachtelijke bakker. Dat is eigenlijk het belangrijkste van allemaal. En vorig jaar hadden we abrikoos en appel. Het jaar daarvoor kees en puddingstrui. Het jaar daarvoor riest de kruisbessen. 2020 hebben we abrikoos en linzen kees gehad. Ja. Hoe lang is het geleden dat we kruimelpudding hebben gehad? Twee jaar. Dat is kort, hè? Nee, maar doen. Broemenfly. Nee, ja prima. En als je zwart en rood broem, dan krijg je twee verschillende dingen aan. Ja, weer net dan nog broemenvlaai. Oh, maar een zwarte natuurlijk. Ja, dat is weer een klein deeltje. Dat is nog een begrafenis dus. En die van Suma, doen we daar nog wat met of doen we daar niks meer met? Ik zal bellen. Dus, ja, of ze met willen doen. Dus toen hebben ze eigenlijk afgezegd omdat ze een druk programma hadden. Dat kan, ik zal erop bellen. Maar kunnen we een broodje met dat doen aan de Limburgse Flyman-street? Of is dat de knuppel het hoenderok gooien? De mensen ook niet, wil ik toch niet vertellen dat er geen Limburgers bij Suma op school zitten. Zat. Ja, dat bedoel ik. Ja. Dan moest je niet kijken waar de school ligt, moest kijken
Die leerlingen die zitten daar. Ik kan het moeilijk zeggen omdat die school in Brabant ligt, je laten we niet meer doen, dat de school in Brabant ligt. Ik denk dat er meer Limburgers op school zitten als Brabanters. Ik denk het wel. Die discussiesdukker die we krijgen, dat is meestal met de docenten. Die zitten niet meer in de bedrijfsleven, dat contact is toch weer iets anders. Dus de vraag eigenlijk meer, wat is er op het moment populair? Of het schoonste voorbeeld is toch dat nu vastgelegd is, dat de Limburgse vlaai, want je sok als je in vuur en bakkie. En dan kun je ze op een school met een vlaaiwedstrijd en dan zijn alle vlaaien afgeleerd. Ja. Dan weet je niks meer in. Of ze doen er de amandeltjes nog of iets dergelijks. Dus, dat maakt dus nu niet meer. Nee. Hou je bekertje er maar bij. Hier is de volle beker. Het smaakt wel heel vol, heel anders. Hè? Hey, je proeft meer melk, zeggen ze altijd. Hè? Ja, daar zit meer in pakken melk. Is meer uitgehaald door wat vet en eiwit, is allemaal gestandaardiseerd. Ja. Dus ik zal er bakken vol doen. Ja, we hebben een bestoontjesrecept en eerder deden we met water en melkpoeier. Het begon toch te kriebelen om het proces toch nog een beetje beter te maken. En toen zijn we met verse melk aan de slag gegaan. Dus we gaan eens kijken of dat gaat geven. Ja, er zijn niet heel veel bakkers meer die dat nog echt doen. Wat zit er in melk? Melk, vanille, suiker. En uiteraard riest. Zo, en nu mocht er ruim ongeveer voor, mocht er lekker gaan pruttelen. En lekker inkoken en dan kunnen we hem uitstorten. Ziet er goed uit. Een lepeltje melk. Lekker. Oh, dat proef je wel met verse melk, hè? Dat is niet niks. Goed, dat is goed, hè? Dat is goed. Dat is goed. Ik wou nog een lepeltje. Ja. Ik ook nog. Is dat ook veel anders dan? Ja, weer veel rammiger. Veel voller van smaak. Ja. Dat is echt lekker. Super. Maar ik stop ermee, want anders wordt het dik. Goed man. Ben je tevreden? Ja, wij zijn super tevreden. Dit gaat zich wel verkopen, hè? Ja. Die gaan we wel puntje met scoren, denk ik. Ze was al lekker, maar nu werd ze nog veel lekkerder, denk ik. Ja. Dat is natuurlijk niet leuk en voor de klantje ook niet. Ja, voor u zeggen van potverdomme is de bekker uit de deur weg. Maar ja goed, ik kan het niet openhouden alleen maar voor de klantje. Dus dat zou een beetje aan zichzelf moeten denken en een beetje vooruit moeten kijken wat ze met het bedrijf thuis. En voor ons wordt het moment aangebroken voor die stap te maken.